Dat is lief van jou. Ja. En dat is boos, echt Martin. voor iemand anders. Ja. Dankjewel. Een heel leuk cadeautje gebracht. Een telefoon, die gingen we nog lezen. En wat hadden we nog meer meegenomen? Om te schilderen, verf hadden we meegenomen. En nog wat. Dus nou ja, leuk voor die kindjes toch? Jullie krijgen heel veel cadeautjes, hè? Waarom is dat? Nou, omdat er heel veel kindjes zijn die geen cadeautjes altijd veel krijgen. Voor de kindjes die bij de voedselbank zitten bijvoorbeeld. En door deze inzameling krijgen zij toch meer cadeautjes dan normaal. Het is geweldig. Super. Nou ja, een trekkertje hebben we gegeven en een paardje voor een jongen en een meisje voor beide waard. Ja, leuk toch? Ja, als iedereen dat doet, is een goede actie dit. Kijk eens wat wij gekregen hebben. Voor mensen die in de auto zomaar voorbij rijden. Kijk eens aan, Piet. Op orenplakken in het centrum van Dokkum worden flink Sinterklaas in keerpen dien. Voor deze boatersgoedwinkel is het de drukste sneu van het hier. Crisis of net. Wordt het €94,90 alstublieft? Wij vernemen Joorte daar wel dat ze meer cadeaus voor minder geld kopen. Dus de besteding is wel gelijk, maar dat ze er meer cadeautjes voor kopen. Ja, dat is wel de inzet dit hier. We denken er wel, proberen er wel aan te denken. Want we waren net aan het rekenen van ja, hoeveel geld zijn we kwijt. En ja, je bent je er toch wel bewust van. Alsjeblieft. Fijn weekend. Wij hadden Ben, ja, die ben eigenlijk al wat grutter. Dus die snappen ik wel dat het wel een beetje minder kan. Dus we gaan nou ook zijn en mijn dochter is mij. Dus we zijn van, we doen gewoon een beetje minder dit hier. Dus ik let er wel wat extra op. Jazeker. Vind je dat ook erg? Nee, Wat moet het graag gaan dit hier? een tas. En krijgt die tingst? Ja. Vast een beetje zacht. Ja.